Dat is wat in de tweede doos zit. Start here, read me first. Hier. Hier is dus een gigantische zak brol. Ik lees ook dat je dat dak dat je met siliconen moet afdichten en van die dingen. Kak. Ik heb nu alles uit die zak gesorteerd. Ja, en natuurlijk zo'n beschermdopje. Met een beschermdopje erin. Jee, prutsen. Welcome to my man cave. Fitnessapparaat. Parabody. Beloftes. Nooit een parabody gehad. Zwart. Siliconen. Gaan we het maar niet meer doen hè, met X7. Krijg ik nooit meer los. Crap, ik heb geen siliconen meer of wat? Sanitair. Sanitair dan hè. Ja. 11. 9. 10, voilà. Dan een 10. Secure the foot rail using the M630 hex bolts. M6SS spring washers and... Oké, dus het rek, de dragers, het is allemaal klaar. Alleen dat rek, ja, dat weegt iets van een 45 kilo of zo denk ik. Ik schat dat dit een meter of 2 hoog is. Iets zegt me dat ik dat niet alleen erop ga krijgen. Ik ga een paar vrienden optrommelen en dan gooien we dat rek erop. Hè. Ah ja, en nog die wind deflector eerst installeren op dat rek. Isabel moet coördineren. Oké, laat het zomaar even liggen. Even omhoog. Ja, stop. Hier ligt hem op een dwars. Latteke. Nee. Hij ligt nu, hè. Oeh, dat was het. Perfect. Voilà, dat is allemaal net berekend dat dat koffer nog open kan, zonder dat dat tegen dat rek komt. En hier heb ik dan mijn Frontrunner Goodie Box, oogboutjes, nog tie-down rings. Ja, dit is een ladder support bracket. Wat? Een ladder? Jawel. Waarvoor dienen die brackets? Oeh, check this out. Een telescoopse ladder. Crap. Ja, dus die brackets die kunnen niet voorbij dat middenstuk, dus dat moet er allemaal terug hebben. Want mijn ladder kan alleen maar hier staan als de deur open is. Anders komt hem tegen de carrosserie. Zo zie je maar, het is allemaal niet zo evident, hè, man. Voor de eerste keer op de telescoopse ladder. Voilà, ik sta op mijn bus. Mission accomplished. Ik ga toch nog wel wat van die zijlatjes bijhalen, denk ik, want hier in het midden durf ik er eigenlijk niet op doorstaan aan de kant. Ça va? Yes. Pijnlijk. Zelfs nog een trede over. Voilà, mensen, erg bedankt om te kijken naar deze hoe bouw ik een dakrek met ladder vlog. Volgende keer ga ik het hebben over wat dit is. Ook prachtig licht, hè.
Anyway, dan zie ik jullie erg graag terug op een volgende vlog. Misschien drone, misschien videogear, maar hoogstwaarschijnlijk auto gerelateerd. Bedankt om te kijken. Tot de volgende keer. Bye.